even een buitje. Ujan, Sidiki, de Ambon, Kassa Medica. En ik ben dat opgepikt. En het is lastig, want ik ben met mijn eigen ouders. Dat is eigen gewoontepatroon. Ah, dan heb je dan koffie, Sidi. Koffietam, koffie, white coffee. Dan met tante Sa. Ada matahari di atas. En hier hebben we even een buitje. Maar maakt niet uit. We zitten hier mooi onder een zeiltje. Nou, Marco gaat even op de telefoon kijken naar de voorspellingen. Want het houdt nog niet op. Buiten naar binnen en slippertjes eruit. Zitten we lekker met de tandjes dan. De telefoon is al een beetje nat. Gezellig met de tandjes. Of zo'n dutje doen. Ik ben een ambon. En hier kan alles. Het is zo hard aan het regenen. Dat we elkaar bijna niet meer kunnen verstaan. Klimaatverandering. Nou, het regent nou zo hard dat ik mijn plastic heb gepakt, want ook binnen druppelt het naar binnen, dus het druppelt alle kanten op en dan wordt er dingen, potjes, pannetjes. Ik dacht, ik pak een plastic zak, maar dat is een broek. Een broek eventjes over maken. Gezellig toch? Even een bijtje. Kijk, lachen. Kijk naar die pannetjes daar. Even, ik zat net daar en nu staat daar een teeltje. Nou, het regen is een beetje gestopt. Kijk even naar een mooie bootje daar ligt. Kijk. Mooi hè. Ik zit nog steeds in het winkeltje waar we aan het schuilen zijn. Kijk, leuk hè. En er staat gewoon een koelkast. En Ujan sudah mau stop sekarang. Tong bisa jalan lagi. Makasih ya. Nou, de regen is gestopt, jongens. We kunnen weer door. Hier zaten we. Daar. Kijk, ze zwaaien die tante. Leuk, hè? Nou, hier zaten we dus te schuilen. Kijk, leuk, hè? Kun je zien? Oh my god, wat een troep. In de zee. Dit was ons plekje waar we zaten. En nou gaan we weer door. Oh, moet ik helm op? Ja, je moet de helm op. Oh, ik moet de helm op. Nou, ik heb mijn helm op, hè? Jongens, we gaan.
ging op de weg. Even pinnen bij de bank, even een boodschapje doen en dan weer lekker naar huis. En kijk eens wat een lekkere frietjes. Ja,